Erik Fontijn, u bent de muziekman bij de Passion. Heeft u eigenlijk alles al klaar? Nee, nog niet helemaal, maar ik ben wel al heel ver. Dus wat er nog moet gebeuren is dat het echt uitgewerkt wordt voor het orkest, voor de band. En daar ben ik heel ver mee. Maar uiteindelijk gaan we natuurlijk alles live spelen. Hè. Er zijn heel veel demo's gemaakt, heel veel proefopnames. Iedereen is bij me geweest, de hele cast. En ja, ik heb nog een weekje of 2 nodig en dan is alles helemaal klaar. En dan gaan we het hier echt doen. Nou, u bent altijd op zoek naar natuurlijk nummers die dat gevoel kunnen geven, die dat verhaal vertellen. Bent u ook toevallig nog een Fries lied tegengekomen van u zegt van, oh ja. Nou ja, kijk, we zijn in Friesland, hè? Dus dan denk je van, oké, zullen we het publiek bespelen op een bepaalde manier? Ik ben er altijd voor. Kijk, dat komt ook omdat ik sta dan op het podium met mijn band. En er staan dan heel veel mensen, laten we zeggen 20.000 mensen vorig jaar in Amersfoort. En nu hier in Leeuwarden staan er denk ik 20.000 Friezen. In ieder geval, verreweg de meeste zullen Fries zijn. Dus ik wil die mensen wel bespelen. Dus er overheerst wel een gevoel bij ons van, zullen we daar iets speciaals voor doen? En ik kan nog niet verklappen of we dat gaan doen, maar ik denk wel dat mensen heel blij zullen worden. Onder andere van Elske, want dat is natuurlijk een echte Friesin. En een goede artiest. Ja, en een waanzinnig goede zangeres. Die hoort bij de absolute top van Nederland. Nog niet heel Nederland weet het, maar na de Passion wel. Elske de Wal, de zit in het Cambuurstadion, er is een skofke wanden. Mooi de Passion. Wat is die gevoel nou? Nou, ik vind het heel leuk om hier nou te wezen met de rest van de cast, want sommigen die ik nog net ontmoet. En dan just hoe de vooropnames verrinnen en dat is gewoon echt super leuk om mij te meiden. Want ja, wanneer is just dat nou eigenlijk? En voor mij, ik hoef hier niks te dwannen eigenlijk. Ik kan geen vooropnames, want ik speel hier live op het plein. Dus ja, dat is gewoon heel leuk om een beetje sfeer te pronen en om iedereen wat kennen te leren. Ja, want wist heel wat mooi naam in zijn productie, want de zijstaf en daar heeft een apart rol. Dat is alles live, al die scènes binnen op één locatie. Maar de rest gebeurt natuurlijk oerlijk om die hinnen. Alles reintroduceert hinnen. Daar krijgt om zelfs kwalijk wat van mij. Klopt, en ik denk dat die jongen, ja, dan best sabot op het plein bezig, dan krijgt hij er inderdaad niks van mij. En daarom vond ik het leuk om hier te wezen, om bij die vooropnames toch te zien van, hé, we hebben ze, ene stad en wat wordt er opgenomen. Rolf van Vels, jij bent Judas. Ja, dat klopt. Dus pas maar op dat je niet zo meteen een zoen geeft. Hoe is die rol om te spelen? Die is heel leuk, uitdagend. En het is leuk om een keer een beetje iemand met een beetje gespleten persoonlijkheid te spelen. Die ook wel het goede wil, maar uiteindelijk de verkeerde beslissing maakt. En daar ook wel heel veel spijt van krijgt. Dat is heel leuk om daar echt in te verdiepen. Ik ken alleen maar het verhaal, de Judas-streek en de Judas-kus, dat wist ik allemaal wel. Maar ja, ik ben me daar echt wel in gaan verdiepen en hij had ook zo zijn eigen idealen en zijn beeld van hoe het eigenlijk zou moeten gaan. En was het niet meer met Jezus eens. En ja, dan trekt hij zo zijn eigen plan met alle gevolgen van dien. Maar trek je zo'n rol dan ook naar het heden toe? Voor jezelf? Want iedereen kent natuurlijk het verhaal, maar je kunt het ook wel naar deze tijd toe trekken. Doe je dat voor jezelf? Nee, ik heb wel natuurlijk, bij mezelf ben ik ook gaan graven van wat heb ik zelf wel eens gedaan wat verkeerd uitpakt? Of waar heb ik zelf een verkeerde beslissing gemaakt? Op die manier, ik heb het op mezelf geprobeerd te betrekken. Want iedereen heeft zo zijn beeld van hoe het zou moeten zijn. En maakt daar wel eens keuzes die eigenlijk te veel voor zichzelf zijn in plaats van het grotere plaatje in de gaten houden.